Geweldig. Ik vind het heel eervol om in deze mooie gemeente burgemeester te wezen. Anja Haga is manje begonnen als waarnemend burgemeester bij de gemeente Dantemaniel. Maar ze had ze al met een soort werknemers kennis maken en dat bevoel al goed. Ik merk, het is een hele, uus kent uus gemeente. Het is natuurlijk net zo groot, maar dat is echt wel heel mooi. Want dat ook in waar ik makkelijk even aanspreken, mooi in het Fries. Nou ja, wat willen meest nog meer? De kaart om deze nieuwe uitdaging om te gaan, wie Neffens Haga net dreig. Dat past heel goed bij wat ik belangrijk vind, het IPB bestuur, om daarin actief te wezen. Nou, wat is er dan mooier om dat te doen? In een gemeente staat dicht bij huis, staat dicht bij de meesken. Ik ken op fietsje hierheen, 4 kilometer van die dokken. Dus ja, daar hoefde ik net lang over na te denken. Dus toen zei ik, ja, dat wil ik. Haga had werken bij het Europese parlement, de provinciale steden van Friesland en had wethouder geweest in Arnhem, werd Rosse volgens haar alle lagen van de politiek ken en een soort connecties had. Ze willen verzwagen dat mensen bij de gemeente goed hun werk doen kennen, zodat al de volgende na je verste burgemeester begint alles goed verrent. Daarnaast had ze nog een duidelijk doel verregen. Ik verwacht van mijn rol dat ik zichtbaar ben voor de mensen, dat ze mij benaderen kunnen als ze vinden, hey, dit moet de burgemeester weten, want dit treft u als inwoners, de gemeente moet je mij aan de slag. Dus dat ik tussen de mensen ben, want ik ben hier voor de mensen. En dat is ook mijn rol en ik hoop ook dat de mensen in dat deel dat ze beleven.